Het Simmerblomke. Ik ben hier in Gietsjerk. We hebben een prachtig mooi blomke van een Jelledas Bloemenboutique. En deze ben van Hielke en Ali. Hun dochter Ali had dus een berichtje gestuurd en die zei: het ben de beste pakenbeppen die je maar wees kennen. Nou, ik zal eens even jaren hoe dat zit. Dus ik zal zien dat ze thuis binnen. Goeie. Ik denk dat ik bij jou wijzen maat. Ben jou Ali? Ja. Sure zo, dan komen wij even dichterbij. Want ik... Ja, helemaal goed, ja? Ja. Ja, ik heb een hele mooie verrassing. Een heel mooi bosje bloemen. Is jouw man ook thuis? Nee. Die je er net. Nou, je hebt de ek erbij, zeg maar. Daar is het bosje ek voor. Het is van je samen namelijk. Wat leuk. Ja. Ja, maar waar heb ik dit om te danken? Nou, iemand had dus een berichtje gestuurd. Jeetje, nou, ik ben er stil van. Ja, en kies me een hint, Jan. Nou, die persoon zei, ze zijn de beste pakenbeppen die je maar wees kennen. Ja, dat kunnen 12 wezen, hè? Ik denk, ja, toch denk ik dat het van mijn dochter komt. Ja, Ali. Ja, klopt het inderdaad. Die skreun is dat en die zei, je pas een prut op de bed? Ja. Nou, daar werd het kind. Ik kan dus net zo vaak oppassen, want ik ga hersenletsel op aan. Maar daar werd het kind, pas ik op, ja. Nou, dat werd zeer waardeerd, denk ik. Want ze had dus een berichtje gestuurd. Ze hebben verzoen heel graag een verrassen we allemaal een mooi bosje bloemen. Dus je redder. Nou, de verrassing is erg groot. Dank je wel. Ja, lief, dank je. Ja, maar het is vast te gek gewoon. Ik vind het altijd goed. Van de skwandochter. Wat leuk meisje dan. Is belangrijk. Dat is zeker belangrijk. Maar een mooi bosje bloemen, dat kan er altijd bij volgens mij. Nou, dank je wel. Ja, dat kan er altijd bij. Het wordt erg waardeerd. Ja.